Wie is Floris nou weer? Ben je verliefd? Kijk. Wat? Ja. Wow, wat is dat nou weer? Dit is Floris. Wat is dat dan? Floris is mijn bloem, mijn bloem. Bloem? Ik zie helemaal geen bloem. Jawel, Floris is de allermooiste bloem van de hele wereld. Mag ik kijken? Ja. 1, 2, 3. Wow. Hoi Floris. Dat is wel een hele gekke bloem. Die mag wel eens een keer overvloeid worden. Ja, nu je het zegt, dan ziet er wel een beetje treurig uit en een beetje traurig. Ja, dat is anders ook zo'n traurige bloem gezien. Heb je wel eens zo'n treurige bloem gezien? Ja? Nee, hè? Oh, maar wat nou, Roeps? Misschien moeten we Floris een beetje opvrolijken. Oh ja, cool, daar wordt hij heel mooi van. Jij weet vast niet hoe je een bloem op moet kleuren. Oh, echt wel? Wie weet dat nog meer? Ik? Oh, wat dan, Roeps? Ja, je weet het niet, hè? Nee, maar je niet. Nou, om de bloem op te kleuren, denk ik dat we een beetje aarde nodig hebben. Aarde? Om de bloem te laten groeien en een beetje bloemenaarde. En dat we een gitter nodig hebben met water. Oh, en schietskannen? Ja, om een schietskannen voor die bloemenaarde. Oh, dat is water, zo kind. Wassen. En een liedje. Oh, muziek! Ja, want daar houdt Floris altijd heel veel van en ik namelijk ook. Nou, Roeps, dan zeg ik, dan gaan we niet naar het strand, maar dan gaan we dat gewoon allemaal zoeken. Dan kunnen we dat zoeken. Ja, dat lijkt me echt een supergoed idee. Floris, vind je dat ook een goed idee? Ja, hij vindt het een goed idee. Floris vindt het ook een goed idee. Cool, ga je nu dan met z'n allen mee? Kies voor alle mits. Ja? Ja? Kun je weer naar Trouwensen? Oké, Ori, neem jij ja, de kindjes mee? dat is goed. Kies voor alle mits. Ga je mee, dan gaan we daar bovenaan de trap verzamelen. Ja, kom maar. Goed idee. Zo, kom maar. Dan gaan we even op Roeps wachten. Kom maar. Zo, dan mogen we allemaal hier zo terug. Goed gegaan, hè, Ori? Wauw, zeker. Kom maar aan. Nou, we hebben alles gevonden. Neem alles van naar het podium. Ja, en dan mogen we lekker voor het podium gaan zitten. Je mag van alles zitten af de kant. Hier is het watertje. Zo. Zal ik Floris er even bij Ja, pakken? dat is goed. Zo, dan mogen we allemaal lekker hier zitten, ja? Nou, wat een mooi muziekje. Wauw, ja, echt, hè? Oh, voorzichtig. Kom maar allemaal bij. Allereerst een super grote applaus, hè? Applaus. Kijk, het is goed gemaakt. Super goed gedaan. Camera unten. Zo. Hey, daar is Floris weer. Gaat het goed met Floris? Ja? Hij is echt zo terug. Oh, jeetje. Hou maar vast. Oké. Nou, we hebben hem gevonden. Zien jullie dat? Maar, wat hebben we weer nodig? Wacht, ik hou hem even vast. De aarde, de water en een muziekje. Zo. Maar Oh, is dat... misschien moet ik even de muziek iets zachter zetten, want anders moeten we zo gillen. Zo. Dat gaat goed, hè, Roeps? Ja. Ja, alles gaat goed. Oké, nou Ori, ik denk dat we eerst een beetje aarde erbij moeten Oh zetten. ja, kom maar aan. Wil jij het doen of zal ik het doen? Doe jij maar. Doe ik het water. Zo. Wow. Oké. Nou, maar het gaat toch groeien hoor. En wat zit hier ook weer in? Water. Oké, nu zijn water. Wauw. Cool, hè? Allemaal voor Floris. Hey. Wat is het ook weer? Wat is dit weer? Een liedje. Die ook mensen die met z'n houden gehad. Oké. Bloem. Kom maar even staan. Kom maar staan. Bloem begint. Vliegen, vliegen, vliegen. De bij begint te vliegen. Vliegen, vliegen, vliegen. De lente is hier. Wauw. Nou, ik heb echt nog nooit zo'n goed liedje gemaakt. Zullen we het gewoon met de muziek doen? Ja. Oké, dan ga ik de muziek doen. Ja. Moeten jullie allemaal meedoen, hè? Ja? Met alles samen. Oh, Voor Floris. ja. Wacht even hoor. Ik
denk dat Floris al een stuk meer blij is hoor. Ja, dat denk ik ook. Ja. Zo. Oké, daar komt hij. Zijn we klaar voor iets vooruit? Ik luister goed naar jou, Olly. De bloem erbij. De bloem begint te wiegen. Wiegen, wiegen, wiegen. De bij begint te vliegen. Vliegen, vliegen, vliegen. De lente is weer daar. Wauw. Zal het dan nu gaan gebeuren, Boeps? Nou, ik vind het wel een beetje spannend. Nou, ik eigenlijk ook wel. Oh, jeetje. Oké, ik kom erbij. Ik kom erbij. Ik hoop dat het nou alweer Floris is die ik ken hoor. Wow. Zullen we even aftellen, Boeps? Oh ja. Oké, tellen jullie mee? Nou. 5, 4, 3, 2, 1. Wauw, wat cool! Kijk eens! Wauw, wat een mooie bloem zeg! Ik zei toch dat Floris mooi was. Wauw, kijk! Wow, even een groot applaus! Het is gelukt! Cool! Hé, maar ik heb een idee. Als we nou nog een feestje maken voor Floris. Oh, dat is goed! Ja, dat is goed! Disco, lekker dansen. Oké, maken we dan een mooie momentje op vlees? Ja, als jullie nog allemaal podium komen. Ja! En dan horen jullie een beetje aan. Ja! Dan moest ik wel even een beetje naar achter. Wauw, supergoed! Zo! Kom maar allemaal op het podium. Kom af te kunnen. Dan kun je weer dansen. Nee, ik ging niet. Die mogen allemaal meedoen. Zijn we klaar voor de Kids Disco? Ik wel. Zijn jullie bereid? Ja? Ja! Oké, daar komt ie! Oké, daar gaan we.